Positieve loeden justerjoen op de ierlijkse ledengeerkomsten. KNKB-voorzitter Sipke Zaakstra weet te melden dat er weer groei zit in de ledenonwaaks. En ik wien er maar liefst 62 schoolprojecten het al hier. Toch zijn er ook problemen. Het vrolijkskeertsen bij Glieks. Ik vind dat met name het vrolijkskeertsen dat eigenlijk een neerwaartse spiraal heeft. Dat de deelname daarom zeg maar echt weer omheen gaat. Dat begint toch wat een kritische grens te bereiken. Dat je het hebt wel over twee klassen, een hoofdklas en een eerste klas. Dat zou echt beter moeten. Dat is denk ik een heel belangrijk zwaarpunt. Ook de publieke belangstelling voor het mooie haatklasse-keertsen is min op een paar partijen na. Daar moet zeker om werken worden, maar dit probleem speelt al jaren en lijkt het maar net op te lossen. Dat zal er toch op deel komen dat wij zien van is de lengte van de wedstrijd, past dat nog bij deze tijd? Het moment waarop een partij aanroen is, past dat nog bij deze tijd? Het aantal partoeren dat mooi docht, is dat nog van deze tijd? Moet er meer omheen georganiseerd worden? Dat soort dingen. En die zien we met elkaar zien we daar toch een vorm in vinden moeten, zodat het ik daadwerkelijk wat meer inhoud krijgt. Het boel wel onderzoek je hoe het kind dat er zo volle flaters maken worden in het topkeertsen. En ik ben er heel iets minder skiersrechters. Zaken dat het keertsboen de komende tijd maar aan de slag zal.